Huub Polle was een succesvolle groenteman die later in zijn leven zijn roeping vond, zijn passie ontdekte. Hij werd fijnschilder. Intussen is hij overleden, maar er komt nu toch een boek over zijn werk en een tentoonstelling. En daarvoor gaan we praten met Roel Pollen. Hartelijk welkom Roel. En Lara, de dochter daarvan. Het is een heel bijzonder verhaal eigenlijk, Roel. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om dit te gaan doen? Goh, ja, we schreven in het nawoord eigenlijk al van... Het begon bijna al op de koffietafel, om het oneerbiedig bijna te zeggen. Omdat we zoiets hadden van, ja, mijn pa die wilde eigenlijk altijd zelf wel graag een boek. Gekscherend, hij wou van Kruidvat-uitgaven, die maakte hij wel zelf. Dus hij DTP'de zelf wel zijn eigen boekjes. Ja. Maar hij had nooit echt een mooi, groot oeuvrewerk. En bij leven kom je daar vaak niet aan toe, eigenlijk heel jammer. Maar toen hij relatief snel overleden is... Wanneer is hij overleden? In 2023, in augustus. En hij werd ergens in april, zo'n beetje april, mei ziek. En kanker. En ja, dat ging ontzettend snel. Dus we hebben heel snel afscheid moeten nemen eigenlijk. Omdat het traject wat rommelig was. En voordat we wisten was hij overleden. En toen hebben we eigenlijk samen tegen elkaar gezegd van ja, dan moet een boek komen. Want jij werkt voor een deel ook in de communicatie en Lara houdt zich bezig met kunst, maar ook met ontwerpen. Dus dat was een prima combinatie. Je laat het hele team al in huis. Ja, precies. Ja. Hoe begin je dan? Want hij heeft heel veel werken gemaakt. Hoe ga je dan aan de slag? Begin je dan met zijn kamer te bekijken? Of zijn schilderijen? Nou, we hebben het geluk dat we een vader en opa hadden die zeer zorgvuldig was. Hij was een fijnschilder, maar ook in zijn administratie was hij had hij alles goed op orde. Dus hij had eigenlijk zijn hele oeuvre best goed in kaart gebracht, zoals op zijn eigen website. Hij had de fotografie van zijn eigen werken best goed op orde. Alles gedocumenteerd. Alles gefotografeerd, alles genummerd, alle maten. Dus dat heeft ons ontzettend geholpen om uiteindelijk het boek vorm te geven. Want als je dat zeg maar ook nog allemaal moet gaan uitzoeken en je moet kopers van werk gaan opsporen. Precies, want soms zijn er geen foto's of geen verhalen en dan is het een beetje onduidelijk. Maar ja, je kunt niet een beetje een gokje doen. Nee, nou daarom. En als je het dan naast je werk zou moeten doen of naast je school, ja, dan is het bijna ondoenlijk om zo'n boek in elkaar te zetten. Dus pa heeft ons daar ontzettend in geholpen. Hè. We gingen goed uit de startblokken. En voor de rest zijn we eigenlijk... toen we dat plan hadden opgevat, zijn we gaan zitten. En hebben we gezegd van ja, wat gaan we er eigenlijk van maken van het boek? We wilden er ook wel een leuk boek van maken in de zin dat het niet alleen maar zo'n achtereenvolgende opsomming van schilderijen is. En natuurlijk staan er heel veel schilderijen, want die heeft heel veel schilderijen gemaakt. Maar we hebben er ook eigenlijk leuke hoofdstukken tussen waar we zijn wonderkammer eigenlijk gaan bekijken en waar we zijn atelierpraktijk in kaart hebben gebracht. En voor de rest alles thematisch in kaart gebracht. En niet te vergeten de gedichten. Ja. Als we naar de man gaan, Lara, wie was het? Wat was het voor een opa? Ja, ik heb hem altijd sowieso heel close geweest met mijn opa. Het is ook met allemaal openoma's, maar ik alleen met hem had ik specifiek... een verhaal van mijn moeder vaak zeggen is dat wij konden vroeger dan tegen elkaar gaan praten in een fantasietaal of zo. En dan begrepen we precies wat we dan bedoelden. En ook later... ik heb natuurlijk altijd heel veel met mijn opa gehad, omdat ik wilde kunstenaar worden, vond het natuurlijk heel leuk. Een beetje de talenten. Ja, precies. Ja? Dus iedere keer als ik iets maakte, dan stuurde ik het altijd eigenlijk al meteen naar hem. Ik wilde altijd kijken wat ik maakte en ik kon hier ook altijd feedback op geven. Weet je, hij was wel streng. Ik begreep dat je zelfs als kind al in zijn atelier speelde. Ja, ik heb echt... ik wilde altijd ook kunstenaar worden als ik klein ben. Dus daar kon ik elkaar heel erg in vinden. En daarnaast ook natuurlijk heel erg hij was ook een hele diepe denker. Net als ik. Dus we konden ook echt dan gaan wandelen, ook ik dan 10 of zo. En dan konden we echt uren praten over. Een beetje filosofische gesprekken. Ja, over religie en het universum. En dan andere volwassenen waren dan van, meid, hou erover op. Maar dan, mijn opa kon dan helemaal daarin meegaan. En, fantastisch. Ja. En jij hebt natuurlijk de kans om naar de kunstacademie te gaan. Mm-hmm. Maar dat had hij niet. Hij was groenteman. Ja. Hoe beleefde hij dat? Vond hij dat een gemiste kans? Of hoe zat dat bij hem? Goh, nee, ik denk dat dat voor hem nooit een optie is geweest, een reële optie is geweest. Ik heb het in een boek ook geschreven. Ik denk uit het milieu waar je, een klein dorp waar je uitkomt met een boerengezin, dan staat dat niet voor jou in de sterren, zou ik maar zeggen. Dus ik denk dat hij dat nooit als een reële optie heeft gezien.
Maar hij is altijd heel creatief geweest en zowel in zijn beroep als naast zijn werk eigenlijk wel tekenen. Hij maakt ook een logo en dat soort zaken Precies, in zijn werk als groenteman. Ja, dus precies. dat Hij kwam had er zo'n toch wel een peertje, beetje uit. Ja. Wat op zijn schort stond, op de schorten in de winkel stonden. Dat had hij allemaal zelf ontworpen. Hij heeft mijn geboortekaartje getekend bijvoorbeeld. Dus dat deed hij altijd er wel bij, maar er was eigenlijk nooit tijd om echt met de kunst bezig te zijn, omdat je gewoon een gezin hebt en druk. En op een gegeven moment verandert dat, begin deze eeuw. In het boek staat de opkomst van het groot winkelbedrijf, hoe het gespecialiseerde groente- en fruitzaak, moeten ze helaas de deuren sluiten. Dan gaat het niet zo goed met je vader, maar dan herontdekt hij eigenlijk de kunst. Ja, klopt. Hij heeft best wel een knauw gehad van het eindigen van zijn zaken. Hij zegt hij vond het mooiste beroep wat er was. Alleen het ging op een gegeven moment gewoon niet meer. Je kon in een klein dorp niet zo'n speciaalzaak ophouden. En zeker in die tijd. Tegenwoordig zie je dat die nichewinkels wat meer weer ruimte krijgen. Op te komen, ja. Maar in de tijd dus rond het, dus echt op het punt dat de euro kwam. Toen was het gewoon eindig. En toen is hij eigenlijk een hele tijd wel behoorlijk depressief geweest. Maar in de aanloop daar naartoe, ik ging het huis uit, mijn broer was al het huis uit. En toen kwam er een ruimte vrij, of meerdere ruimtes in de kamers waar die met zijn hobby aan de slag kon. En hij was dus al begonnen met schilderen. En daar had hij natuurlijk toen in één keer heel veel tijd voor. Hij is ook begonnen met Bob Ross. Klopt. Ja, de bekende Bob Ross die heel snel de boompjes erin zet. Precies, Happy Little Trees. Dat klopt. Dat kwam toen een beetje toen hij weer begon te schilderen. Of eigenlijk is het bijna een aanleiding geweest om weer dat schilderen op te pakken. Hij zag het op tv en je kon daar zo'n hele sets, verf en kwasten en alles van kopen. Dus dat was voor hem een hele mooie aanleiding om te starten. Alleen binnen de kortste keren maakte hij ook Bob Ross werkjes vrij snel. En toen was daar de lol wel een beetje vanaf. Hij ging echt een stuk verder. Hè? Want in het boek zie je nu een soort staalkaart van zijn werk. Natuurdingen, stillevens. Hij heeft ook wat geëxperimenteerd met landschappen en andere dingen. Dat komt heel mooi in het beeld. Hij wilde zich ook steeds, je gaf al aan, hij was een perfectionist. Hij wilde zich ook steeds verbeteren. Wat heb je daarvan meegekregen? Of wat hebben jullie daarvan meegekregen? Ik denk dat ook, hij heeft altijd gezegd zo van, dat hij niet creatief was, vond hij dan van zichzelf. Want bij hem ging het echt om, de kunst voor hem was inderdaad om het zo goed mogelijk te kunnen nadoen. Dat was gewoon, iedere keer was het ook dan, dit was goed, maar het kan altijd beter. Hij is altijd het volgende. En hij had echt gewoon, ik denk sowieso in het leven sowieso was hij gewoon, hij was altijd heel erg gefocust op... ambitieus. Ja, maar hij dacht ook altijd van heel veel detail. Denk ik. Hij was heel erg bezig als we dan ergens waren, wist hij gewoon heel veel over alles en over elk takje en blaadje of voor soorten. Je vond het echt een fantastische man, of niet? Ja. En ik denk dat ook gewoon met schil dat hij een beetje diezelfde mindset had, van dat hij gewoon heel erg alles in... Dat inspireert dan. Als Ja. je dezelfde mindset hebt. Ja, natuurlijk. Wil je met het boek bij mij thuis komen brengen, Roel? En toen vertelde je ook inderdaad dat hij helemaal bezig was met materiaal, expressie, met technieken, et cetera. Heeft op een gegeven moment ook nog les gevolgd bij een meneer, dan moet ik even spieken hoe die ook weer heet. Maarten Beauvais. Die bedoel ik, zo'n moeilijke naam. Ja. Daar heeft hij het nodige van opgestoken. Ja, klopt. Hij is dus op een gegeven moment op het stilleven uitgekomen en is daar helemaal voor gegaan. Alleen hij liep tegen zo'n soort glazen plafond aan. Hij kwam gewoon niet verder met zijn technieken eigenlijk. En toen is hij via ooit op Maarten Beauvais uitgekomen in de buurt van Antwerpen. En daar is hij ruim een jaar naartoe gereden, 1 dag in de week. En die heeft hem eigenlijk door dat glazen plafond heen geduwd. Want hij kreeg in één keer technieken die hij nooit had geleerd. Hè? Dus hoe bouw je de ondergronden op? Juist. Hoe bouw je een palet op? Hè? Met verf, met kleuren. Hoe doe je bepaalde materialen? Hij wilde heel dolgraag eigenlijk leren. Dat lukte hem gewoon zelf niet. Glas, metalen, zilver. Dat zijn hele moeilijke zaken om op het doek te krijgen.
En dat heeft hij daar eigenlijk allemaal geleerd. En na een jaar zei Maarten tegen hem van, ja, nou, nu hoef je niet meer te komen, kan ik je Huub, niks want... meer leren. nee, ja, echt serieus. Ja, Hij zei na een jaar van, Huub, kom maar niet meer, want ga nu maar weer verder. Ja, Dus dat is ook een van zijn grote voorbeelden, begreep ik. Een van zijn leermeesters in ieder geval. Ja. Henk Helmantel was is een hele bekende schilder in de fijnschilderkunst. Dat was ook een inspiratiebron van hem. Ja. Ik begreep dat hij naar die mensen toe ging. Ja, hij was regelmatig. Hij heeft in het boek noemen we 3 van zijn echte leermeesters. Eén is Maarten Bouvet natuurlijk, vanuit de opleiding dan. In de winkel kwam altijd Harry Op de Laak, bekende Limburgse kunstenaar. En die gaf hem ook vaak tips. Want mijn vader had, toen hij de winkel nog had, zette hij ook regelmatig in zijn schilderij in de winkel als hij iets klaar had. En dan gaf Harry daar altijd feedback op. En Cornelis Lemaire is ook iemand die sprak hem heel erg aan. En daar heeft hij inderdaad gewoon op een gegeven moment de stoute schoenen aangetrokken en contact gelegd en zegt, mag ik een keer langskomen? En dat contact is eigenlijk ook daarna wel regelmatig kwam hij eens daar. Of dan kwam Cornelis een keer naar zijn tentoonstelling. Dus zo deed hij overal zijn kennis wel op. Een deel van de inspiratie kwam uit de groente en fruit, waarmee hij begonnen is. Wat ik zelf wel heel grappig vond en die hij ook mooi in beeld brengt. Maar daarnaast gaat hij ook allerlei andere dingen ontdekken. Dingen die hij vindt. En je had het al even over de Wunderkammer. Hè? Dus het idee waar wetenschappers hun bijzondere dingen etaleren. Hij had zo'n Wunderkammer. Jij moet daar wel vaak geweest zijn. Ja, zeker. Want vooral, hij ging eerst een keer verhuisd. Dus hij had maar in het eerste huis had hij echt gewoon zo'n enorme kamer. Dan hadden daar van zo'n Venetiaanse maskers en van die schelpen die hij dan had gevonden. En dan bakken met knikkers. Dus wij konden dan echt gewoon perfect verhaaltjes spelen natuurlijk. En met al echte schedel had hij daar staan. Een echte schedel, ja. Ja. Dus eigenlijk illegaal, maar... En was dat voor hem zijn inspiratie of waarom was dat? Ja, hoe hij te werk ging was dat hij had eigenlijk zijn ezel en dan had hij zo'n doos met een witte achtergrond. En dan kocht hij gewoon voorwerpen uit die kast. En dan zette hij ze echt precies zo neer. En dan maakte hij natuurlijk wel een paar foto's om dan een raster te maken om die te krijgen. Maar dan keek hij echt gewoon live eigenlijk van het object zelf af. Ja. En als er natuurlijk dan groenten bij waren, dan moest hij tussendoor nog in de koelkast en zo. Ja, en dan kon hij ze dan pakken. Dat. Dus hij gebruikte dan wel foto's, maar het grootste deel was echt dat hij echt gewoon letterlijk keek naar het fysieke voorwerp. En jij hebt als kind dat proces gezien. Daar heb je nu natuurlijk veel aan. Ja, ik ben natuurlijk zelf wat minder... ik werk wat meer met surrealistischere dingen en zo. Ja. Maar ik merk wel dat ik heel erg dat streven heb van hem. Dus van, als je dan iets van een jaar ouder is, dan denk ik van, ach, slecht. Ja, ik wil het nu weer beter doen. Dus daarin, daar heb ik... En ik heb natuurlijk zijn wunderkammer / atelier een heel groot deel georven. Dus dat is nu, ons tuinhuisje is nu eigenlijk helemaal omgebouwd met al die voorwerpen en zijn oude ezel en zijn kwasten leuk. en zo. Dus. Oké, je hebt echt een plek in huis eigenlijk waar het levend wordt gehouden. Ja, Want, ik wilde al toe naar de tentoonstelling, maar in huis hebben jullie dus eigenlijk permanent een soort plek waar zijn geest kan verblijven, plezier kan dat is ook blijven heel gek. maken. Dat vond ik ook heel raar toen we dat weer hadden opgebouwd, een tijdje na de begrafenis, dan kwam ik daar binnen en het was weer precies zo, het rook zo hetzelfde en zo. Ik was dus alsof hij hier nog net was of zo. Ja. Logisch. Dus op een gegeven moment hebben jullie gezegd, nou we gaan toch een boek maken en een tentoonstelling. En die is in de Art Gallery Roosendaal in Montfort te zien. Wat gaan mensen daar zien? Ja, we hebben natuurlijk nog, hij heeft heel veel verkocht bij leven. Maar we hebben natuurlijk nog, heeft ook een heel oeuvre gemaakt. Ja. Dus we hebben ook nog, ik denk tegen de 80, 90 werken van hem. Dat is echt veel. Hebben we nog beschikbaar. En samen met Ton en Matteo van Art Gallery Roosendaal hebben we een selectie gemaakt. Zij nemen daar vaak de leiding in om te zeggen, nou, wat vinden wij mooi om neer te hangen. En daar is eigenlijk een potpourri van zijn werk wordt daar tentoongesteld. En we presenteren dan daar ook het boek. Ja. Van wanneer tot wanneer is die galerie? Dus de vernissage is op de 21ste februari, van zaterdag, dat is op uitnodiging. En vanaf de zondag daarna tot tweede paasdag, op 7 april.
Is het ook mogelijk dat mensen dat werken kunnen kopen? Want Ja, ik kan me voorstellen dat je dan bijvoorbeeld zegt... ik wil bijvoorbeeld een stichting opzetten om dat erfgoed levend te houden of iets dergelijks. Hebben jullie daarover nagedacht? Nog niet. Oh, Nee, nou. nog niet. We hebben nog niet... we hebben dat nog niet gedaan. Ik weet wel dat het bestaat en dat het ook... Je zou kunnen denken om het leven te houden. Om of ook dat je werk weer koppelt aan soms een terug te prijs of halen wat dan ook. en Ja, weer of in de uit markt te te zetten, lenen ja. of zoiets. Of Ja. een beurs voor jonge studenten, weet ik veel. Ja, wie weet. Denk even mee. Ja. Wie weet. Het boek is nu de eerste stap en Ja. de afsluitende tentoonstelling bij Art Gallery Roosendaal. En hij zat ook nog bij een galerie in Vught van Loon Galleries. Daar willen we dan later ook nog eens een keer een eindtentoonstelling. Want dat waren de 2 grote galerieën waar hij eigenlijk bij... Ik heb nog een vraag eigenlijk een beetje tot slot. Jullie zijn het proces ingegaan. Er ligt nu een prachtig boek. Er komt een mooie tentoonstelling. Heb jij nu op een andere manier leren kijken naar je vader door dit hele proces? En dat gaat natuurlijk, ga ik jou zo ook vragen natuurlijk. Ja, nou, dat is een diepe vraag. Heb ik daar... Wat me in elk geval wel overdonderde als je met het boek bezig bent, is dat wat een enorm creatieve en wat een enorme creatiedrang hij had. Want als je ziet wat hij gecreëerd heeft, zijn uiteindelijk meer dan 500 werken, waarvan we er tegen de 300 in het boek, bijna 300 in het boek hebben. En als je dan ziet, dat maakte wel trots, dat je ziet van, goh, wat heeft hij allemaal bij leven allemaal gemaakt. En wat heeft hij in een toch relatief korte tijd een mooi oeuvre achtergelaten. Dus in dat opzicht kijk je er eigenlijk een beetje op afstand naartoe. En met trots als zo'n, is het wel mooi dat dat nu in dat boek tot leven komt weer. Mooi. Hoe is het voor jou, Lara? Ja, ik denk vooral dat de gedichten waren voor mij impactvol. Ik had natuurlijk documenten In vol het boek staan ook gedichten voor de helderheid. Ja, Heb ik het nog hij niet was over ook gehad. een dichter. Dat deed hij wel gewoon een beetje erbij. Hij heeft wel een ja. keertje een dichtbundeltje uitgebracht. Maar ook bij sommigen maak je dan een gedicht bij een schilderij of zo. Dus ik heb er heel veel moeten doorlezen om te kijken welke waar hij paste en zo. Maar wat ik dan het meeste mij opviel was vooral dan dat hij bijvoorbeeld een gedicht over bepaald iets wat hij dan, denk 10 jaar voordat ik geboren ben, dan had geschreven. Ik ga het weer 10 jaar mee overdreven, maar ik zal het punt. En dan was het gewoon iets wat ik precies zo op die manier dan een keer heb gedacht. Of dan heeft hij dan exact zo voor. Dan vind ik dan toch... Ja, vind ik dan zo gek om over na te denken. Van, hij was er dan zo voor mij. En dan op een bepaalde manier lijkt dan zo op hem. Dat vond ik dan wel... Dan zat je op dezelfde golflengte. Ja, precies. Mooi. Nou, heel fijn dat jullie hierover wilden komen vertellen. Heel veel succes en heel veel plezier. En hij zal wel toekijken vanaf een wolkje met een penseeltje, denk ik, met een kwast. Ja. Oké, dank je voor jullie komst. Dankjewel. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond en EuroPC Roermond.